De laatste sneu van juli zit in Driesem en Waterswoord in het ram van één ding. De boerendij, of ek wel de grutte familiedij. De sfeer is echt fantastisch. Er zijn een heel soort mensen weer. Het waar speelt het dus heel goed in de kaart. Mensen hadden er zin in om weer een hele leuke en gezellige dag te beleven. Mooi, ja, wel gezellig. Het is nog net zo druk, maar gelukkig mooi waar. Ik vind het gezellig en ik vind dat wel een gezellige sfeer inderdaad. De boerendij is een onderdeel van de welbekende paardendagen Driesem-Waterswoord. En de meesten kunnen verwachten wat ze van deze dag went binnen. In Gruttelijn is het gelijk. We gaan de mini-marathon, we gaan het hoefsmeden, we gaan boerenmarkt en we gaan een veekeuring. Op detail is het natuurlijk oors. We gaan orenartiesten op het Vlusterfestjespodium. We gaan een leuke, mooie liveshow van Ben. In de feesttent van Medium 2 uur. Ja, zulke dingetjes verschillen wel, maar Gruttelijn is het gelijk. Nou, we zijn even bij de Kreempkes even wat deel geweest en Oerl even wat bezien, dus ja. En straks dan de Ja. muziek. En straks zit de muziekboel, dus daar even bij, gezellig even. Nou, best wel vol. Ik kjellenkeuring en sa en kookkeuring. En al die kraampjes en eten en al die attracties wat. De organisatie zocht waarom op een slaggedij met één ding als zichtenpunt. Wij hebben een heel mooi hoogtepunt. Dat is dat de commissaris van de Koning hier graag langskomen wil. Wij gaan hem uitnodigen en van een medium 1 uur mei we hem hier verwelkomen.